Je moet eigenlijk even naar binnen daar. Dan is je wel hier. Ja, je ziet hem. Ja, de nieuwe dichter van Friesland wordt je presenteert daar. Oh hier, daar ben. Ja, daar ben je, ja. Wij gaan door de Aldehoven. Oh. Ja, nee, de Allo is dicht daar dus. Ja, Nee. daarom. Maar de stadskast is hier. Dat wordt Ja, een dichter Dat presenteert. is ook wel nog niet mij wil presenteren, maar ik vind de Aldehoven vind ik mooier. Geweldig. Ah, het is koud net, meestal. Gaffer. Die bovenste knoopje moet inmiddels weer dicht. Je had een goed gonkje te pakken. Hartstikke leuke Sjost. Ik ben onderwijs naar een evenement. Een hartstikke mooi event wat met de Friese taal te maken had. Het Friesland, no limits. Er wordt een gebliksem net vorige week met die Sinterklaas en toch met al die demonstranten. Maar goed, ik kan er nog geen af van krijgen. Dan had ik nog een hele mooie playlist met wat ruwe beelden. Hey Darrel. Hey jongen. Ga even de fiets even. Ik ben Hanna. Hanna. Ja. Hanna. Oh Hanna. Nou, wat stuur je in staat, Hanna? Ja, net volle. Nee? Die roestruinen, maar wat voor hun. Oké, maar die wordt er net op. Hoi dat is vriend. vet. Hoi vriend van Hanna. Oké, Wil je wat toast. drinken Ja. gaan? Ja. Wat zijn hem drinken dan? Wat voor Ja. toast ga je? Ja, is voor Red Bull en zo. Red Bull? Ja. Ah, je zit leeg in energie? Ja, te leeg in energie? Wat zei het nou? Kom eens hierin. Wat zeg je? Dat mag in. Nou ja, maar dan hebben we het eten op Heli. Iets nog wel. En naar de Mac. De Mac, oh ja? Ja, zeker. Eerst een beetje Red Bull en dan naar de Mac. Ja, Klinkt dat een heel geweldig dieet, mag ik zeggen. Maar ja. Een goed idee, ik heb een goed idee. Kipnuggets of zo. Kipnuggets, ja, dat is het ding. Amputatie. Taartje erbij. Hamburger. Red Bull, ze mag geen Red Bull Nee. Dat is direct zitten te doen. Beter naar de winkel daar. Nou, meisje, ik zou zeggen heel veel plezier bij de McDonald's en bij de lijkt Red Bull, hè? Nou, best, hè? Hoi. Hoi. Geweldig. Stel een gastheer, ja. Nou, dank u wel, meneer. Dit is hem dan. Dit is hem dan. Ja, ik zie nauwelijks bloemkool, maar... Nee, ik zou net zeggen, ja, daar zit, nou ja, de planten die hier groeien is een interessante vegetatie. Maar kom je hier voor de dichter van Friesland? Nee? Oh. Waar kom je dan voor? Nou, dat is een heel apart verhaal en dat is te lang om te vertellen en daar heb ik nu even geen zin in. Dit is het. Dit is het corpus delicti. Ja. Maar Jo bent je werk dan nou de dichter Jo, van... wie is Jo? Is dat Jo? Dat ben Jo. Jo is de Jo. Do. Jo. Maar du bent nog dan de dichter van Friesland, toch? Want tollenboeren vannacht. Want toen worden vannacht nog? Oké. Nee. Want Jelp Vieven. Als de officiële benemming is van de nieuwe dichter van Friesland. En waar wij dat? Ja, maar dan moest me nou net even lastig vallen, want ik moet even nog lezen. Wat is de heat, jongen, in dat vehikel? Ja, wat is dit? Dat is een gimbal stabilizer. Een gimbal stabilizer. Oh, we maken er ook beelden van, hè? Van de Aldehoven? Nee, we zijn bezig met een televisieprogramma. Voor Passie naar Droombaan. Hoe? Wat? Van Passie naar Droombaan. Filmen hoe leuk het is om te werken in Friesland. Oh, is het leuk om te werken in Friesland? Ja, dat hebben we zeker laten zien. Jij werkt ook in Een paar weken Friesland. kijken. Ja, Oh ja, waarop dan? Welke zender? RTL 4. Dag, en je wat lekker Fries Ja, goeiedag meneer Haagsma, recensist van... correcte onder andere. cent. Ja. Ja, ik kom even zien wat die gebeurd is, hè? Maar wist u al wat het wordt dan? Want Eeltje moet me net vertellen, die zei je maar een oor in lastig vallen. Nou, dat ook nog ik maar kan even. niet vertellen. Ilse bij Sistan trouwens. Ah, dat is Sistan. Ik zit er nooit bij, ik zie nog. Altijd die eigen gang weer. Alleen in zijn verse woons getrokken in kampen op bekele vlakten van Mongolië? Nee, schrijvers. Ik zeg je niet wat yoga, ik denk ik doe maar in meidwang. Ik heb mij onder yoga oefening. Nee, Nee? nee. Je het net? Je het net? Nee. Wat er in binnen? Dan kom ik even voor de dichter van Friesland. Ja, ik zei je kom ik even voor de dichter van Friesland. Voor de dichter, nee, wij komen om even, nou voor niks zijn. Oh, oké. Nou stem je te voetballen, maar daar binnen in de stadskast daar wordt de nieuwe dichter van Friesland gepresenteerd, hè? Wat wordt daar gepresenteerd? De nieuwe dichter van Friesland. Oh. En wat houdt dat in? Nou, dat is een dichter die dicht van in het Fries.
Nee, je bent net benijd waar het dichter van Friesland wordt. Nee, Nee, hè? dat is eigenlijk jongen op de televisie wel. Daar ga ik ook in, want er is niet van allemaal Friesland bij. Dus in principe, ja, nee, snap ik. Heb je nog een belangrijke mening die ik ook kwijt wil? Nee, Zwarte Piet of zo? Ik wil, Nou, dat moet ik die uiteraard. Zwarte Piet, klaar. Belangrijke organisatie, PEN heet het, een emergency fonds voor schrijvers. De criteria verbinding met andere kunstdisciplines en Precies. ja, wat is dit dan? Mag u vragen wat het is? Deze bijzondere vracht? Er zitten vliegers in. Ja, het is echt. Ja? Oh. Oké, oh, zo. Maar waar worden die straks opgehangen dan? Die worden hier straks... Nou, als er wind komt, gaan we die in de lucht insturen. Nu straks? Ja, en het liefst ook dit weekend. Nou, dan is dat in elk geval maar even bekend. Dat Nick de Vries de nieuwe dichter van Friesland is. Hey! We zijn met iets heel spannends bezig, dus vind je het goed dat we niet filmen? Oh, sorry, dat is heel spannend. Dit kan ook alle kanten nog op dit. Doe toen omheen, als het een mooi filmpje vond, was meisje en abonneer dan op de Frieske vlog. Wat is dat? Ja, nee, Ik ga zo in BS niet jagen. Waarom gun je me dit nog? Ik weet het. Ik mag ook een artikel krijgen in die oude media, of niet? Oude media. De oude media. Dat staat bekend, joh. De oude media, dat is toch... Geweldig.